Goedemiddag, fijn dat u kijkt. U ziet het, we zijn in Venlo voor een bijzondere wedstrijd die gespeeld gaat worden in dit Covebo Stadion De Koel. Een prachtig decor voor profvoetbal in Nederland en al helemaal voor deze wedstrijd. VVV tegen Roda JC, een onvervalste derby. Niemand die de trekker kan overhalen. Nu wel. En de bal te lang. Poging van Simon Jansen. Gaat richting Doesburg. Die kan koppen. Kaastroep. Simon Jansen met de voorzet. Doesburg, vrije kopkans en daar is de goal voor VVV. En Pepijn Doesburg bekroont zijn basisdebuut met een doelpunt in de Limburgse derby. Niet voor het eerst een goede redding van Jan de Boer. Spierings kan nu wel vooruit. Goed gezien, de bal binnendoor. Komt de kans voor Roda Boyd rijdt en een uitstekende redding van Jan de Boer. Uitgerekend Brian Coughlin, de oudspeler van VVV, komt Roda op gelijke hoogte. Bij Roda is door, daar is Poirier. Poirier in de redding van de Boer. En fluit Jochem Kamphuis voor het einde van de wedstrijd van deze Limburgse derby. Die dus eindigt in 1-1.